Afgelopen weekend vond het OLS plaats in Merkelbeek. Ook TV11 was erbij en ging op zoek naar de 44 schutterieën uit Midden-Limburg. Die waren afgereisd naar het plaatsje in het Zuid-Limburgse Heuveleind. In totaal zouden er 159 schutterieën aanwezig zijn. Uiteindelijk zouden er 157 daadwerkelijk verschijnen. Ze trokken in een optocht door Merkelbeek heen, alvorens ze op het OLS-terrein arriveerden. Bij de finish vingen weer ze op. Ik ben de koning, ik ben Henk Dortans van Schutterie Sint-Matthias en Cornelius in Posterholt. En ik ben koningin Petra Dortans Derks, echtgenote van Henk. Koning, is dat de eerste keer? Dit is de eerste keer voor mij, ja. Wie vult het met zo'n optocht? Het is geweldig, echt een geweldige ervaring en ik zou het eigenlijk iedereen gunnen om dit een keer mee te maken, want het is onbeschrijfelijk. Dat is al langer weer de schutterie. Ik ben nu 2 jaar bij de schutterie, dus het is nog maar vrij kort, maar het is wel al mijn leven. Ja. Schat, was ze niet meer zo willen missen? Nee, dit is oprecht dus niet meer willen missen. Je winnen het hele gebeuren, het OLS en ook allemaal shutters gebeuren. Het is gewoon mooi om te beleven. Wie was het voor dich? Een beetje na de Hongerweg, dat wel? Ja, een stukje met de paraplu gelopen, maar in het défilé wel gewoon als echte shutters koningin, gewoon zonder paraplu door de regen. Genieten, in één woord genieten. Ja, absoluut. Dat zal het sowieso nog blijven vandaag. Hè? Wat staat nog voor op het programma? Ja, dadelijk nog het zeten. En eerst nog weer uitrijden als koningspaar en Petra als koningin. En ja, dan hopen we dat we goede resultaten gaan worden met het zeten. Dus ik zit dan zelf bij de reserve van de ASA-stal, dus wie weet. Misschien wel een OLS in Postert, ik zou ervoor tekenen. Ik ook. Runje voor runje, van kieken runje voor runje. OLS 2017, een hele nate editie, dat wel. Ja, dat is inderdaad een beetje naad, maar beter dan tijd. Je hebt ze net ervaren, wie is de optocht geweest? Ja, leuk, super schoon. Iedereen zingt met, iedereen klapt. Ik ben met deze koningin dus geworden. Ik ben keizerin. Ja, door deze 3 keer koning geschoten achter elkaar. En dan keizerin. Ja, hij heeft me gekozen eigenlijk. Ik heb me aangeboden, min of meer. En dan is het wel bijzonder dingig om dan zo'n OLS mee te maken als keizerin. Is dat voor het eerst dit jaar? Nee, 4 keer ook, maar dus wel, dan klappen mensen en roepen ze dingen en ja, dat is wel geweldig. Ja. Het is heel wat staat nog voor op het programma als keizerspaar? We gaan dadelijk nog apart op en samen voor moeten rijden. Dat wordt dan nog spannend dan. Ja, we gaan zo kijken of het nu al mogelijk is om dat te doen. Dus ik ben benieuwd. Dat wordt een leuke dag denk ik wel. En straks nog even naar het zeten kijken. Ja, eerst naar het zeten kijken en dan 4 standen. Ik ben stramprooi al ervaring met een aantal OLS'en, hè? Dus ben wit volgend jaar weer. Wie weet, we mogen winnen dus. Ik ben benieuwd.
Koning van Bezel, wie is het geweest? Naad, ik ben René Peters. Ik ben uit Bezel zelf. Ik ben zijn zoon. En koning. En koning. Wie komt dat zo? Ja, ik heb dit jaar de vogel afgeschoten, dus ja. Dan bent je met het zilver om. Koning, ja. Ja, dat is toch gek. We hebben edities gehad, dan was het te warm. Dat is vandaag geen sprake van. Laag dit, zeker niet. Je hebt het zelf ervaren hier in Merkel. Ja, de trein is heel fijn, de weg is fijn om overheen te lopen. Het publiek is enthousiast, dus fijne kost niet. Merkelbeek ligt midden in het heuvelland, dus af en toe berg op en berg aflopen. Oh, dat is erg, dat zijn we gewend. Het staat nu nog op het programma voor dich. Drinkje. Veel plezier. Dankjewel. Yo. Ja, ik ben Tim en dat is... Sony. En jij zit? Ja, Koningspaal van Buggenum. Ik heb net metgelopen in de stoet. Wie was het? Ja, geweldig natuurlijk. Die mensen die blijven klappen en mooie commentaar moet ik zeggen. Dus ik zag weer ook lachen, dus die is ook blij. Het is voor u de eerste keer als Koningspaal? Ja. Zeker. Heel nieuwe ervaring toch? Ja, we lopen al lang met, maar ja, dit is toch totaal anders. Dit is geweldig. Alle ogen op u gericht nu hè? Ja, zeker. Ja. En vooral op de koningin, dat is een pleitje natuurlijk. Dus, dat wil ik zeggen, ja. Dat zit er wel prachtig een op. beetje langs, maar ja, dat vind ik niet zo goed. Goed volk in de hei, dit is 2 kilometer, hè? Dat is een heel stuk. Ja, je hebt niks van gemerkt. Zou je langer met? Nee, de eerste keer. Ja, Ik was het dus wel echt de eerste keer. ja echt de eerste keer. Ja, Vond je ervan om door zo'n dorp te lopen met zoveel mensen? ja wel gezellig. Ja. En nu staat er nu nog op het programma voor u? Nou, we moeten nog laten keuren en daarna lekker even een paar putjes bier drinken. En dan nog shit natuurlijk. Ja, hoef ik zelf niet te shiten, maar onze collega's, dus we gaan ervoor. Er zijn sommige koningen die met zitten, maar dat geluk hebben ze niet. Ja, ik ben er niet scherp genoeg voor. Dus dat pak heb ik. Maar dan heb je pilsjes drinken. Ja. Dat gaat zeker goed komen vandaag. Nou ja, zeker. Heel veel plezier vandaag en succes met Buggenum. Ja, ook hè. Dank wel. Dankjewel. Hoi. OLS 2017, wie was het? Geweldig, geweldig. Wie elk jaar. Hoe zit je ervan? We zijn van Beegden, van Schutterie Sint-Sebastiaan Scheeldoet Beegden. En naar Zuid-Limburg, hè? Wat is het, die prachtig hè? Ja, het is geweldig mooi hier. Beetje heuvelachtig, hè? Dat was op het laatste stukje, maar verder ging het prima. In het dorp, het is een beetje stormachtig weer, maar wel veel volk volgens mij. Ja, ondanks het weer is er toch heel veel mensen even de kant. Ja, Zijn er nog wat bijzonders op het programma voor u zelf vandaag? ja we als Koningspaar gaan nog goed rijden. Hè? En dan moet het zestal natuurlijk schieten. En die wensen we heel veel succes. En goed wet. En wet, hè? Misschien komt er nog bij. Volgende week terugkomen, hè? Dat is sowieso het doel, om terug te komen. Dat is het doel. Hè? En misschien, weet je, wat nog meer gebeurt. Hè? Eerste keer koning? Nee, ze derde keer al. Dat is al een ervaren Ja, mens. een beetje ervaren, ja. Weet je wie het moet nu, hè? Ja, absoluut, ja. Ik wens u een hele fijne dag. Dankjewel, hè. Zelf, hè? Wie was het, OLS 2017? Was heel schön. Er is veel publiek langs de kant, allemaal enthousiast. Hoe komt je vanaf? Zwarbroek, Sint-Cornelius zijn we. Eerste keer koning? Ja, dat is mijn eerste keer. Dat is altijd speciaal, hè? Zeker. Dat is wel Wat schön. zijn er wat ik staan? Dat is Linda, dat is mijn koningin. Dat zit er prachtig goed. Dankjewel. Wat staat nog op het programma voor u? Voor ons zijn we klaar. Vandaag onze zestal supporten bij de wedstrijden. Dus En we hebben het, hè? ik hoop dat het goed gaan doen. Succes! Dankjewel. Wie was het voor de allereerste keer op een OLS? Oh, geweldig, joh. Geweldig. Dat was niet de eerste keer voor u, hè? Nee, de 47. Dat is een heel dik groot aantal. 47 keer op OLS heb ik bal geweest, maar 10 jaar heb ik niet deelgenomen. Wegen ziekte en zoiets is het een beetje, maar wel eens keer door hier geweest nog. Ik vind het geweldig.
Het is volgens mij al... Voor mij moet 1 jaar 2 keer OLS. En vandaag in Zuid-Limburg, dat is ook even geleden. Dat is geweldig. Ik ga gewoon even naar zuiden doen. Ja? Echt waar. Dus de mensen zijn veel spontaner als niks voor die andere mensen, maar het zuiden dat is geweldig. En het blijft nog goed bier op Zwartbroek? Oh zeker, en dat blijf je ook toe. Ja. Zolang ik er ben zeker. Je trekt die keer nog wel even? Ik hoop het. Ik hoop het echt. Ik hoop 50 jaar vol te maken, of nog meer. Het gaat toch wel lukken, zo te zeggen? Ik hoop het. Ik denk het wel. Succes daarmee. Dankjewel. Kun je eerst even voorstellen? 3 Peters. Van Schutterij Sint-Petersrogel. Jij zit de koning van? Schutterij Sint-Petersrogel. En wie is het gegaan? Goed. Ja, wel. Vaak stilgestangen, maar het ging wel. En wie is dat om koning te zijn? Dat je dat al dukker geweest? Nee, ik ben nog nooit koning geweest. Het is de eerste keer. Al lang bij de schutterie? Pas 14 jaar. Ben je dan een keer tijd om het koning te zijn? Ja, dat lukt niet altijd. En is dat nu anders om als koning zo'n optocht te lopen hier? Nee, maar ik loop als koning, maar ik heb zelf niet als koning geschoten, want mijn vrouw is koningin. Dus heel verdiend. Eigenlijk dankzij je vrouw zit gewoon ook koning? Ja, dat klopt. Dat is een bijzondere gewaarwording. 40 jaar bij de schutterie en geen schede maat. Ja, vorig jaar eigenlijk het geluk dat ik hem inderdaad af mocht zitten. Ja. Mooie ervaring vandaag? Ja, super. Ja. Ontzettend veel mensen hebben de kans. Het is echt kicken. De paraplu komt gewoon van pas? Ja, dat is jammer. Maar ja, dat huurt daar wel op, hoop ik. Ja. Of wat rok was het nog druk volgens mij? Het was nog druk, ja. Dus nog een klein beetje regen, maar gewoon niks doet. Wat zei het nog op het programma voor u? Ik mocht nog zitten dadelijk. Dus, ja. Je bent onderdeel van het zestal? Ik ben onderdeel van het zestal, ja. Koningin en nog zitten, dat is een drukke dag. Ja, maar dat geeft niks. Dan gaat de tijd ook sneller. Dus, dan nog even omkleden van tevoren? Ja, dat lijkt me gewoon verstandig, ja. Dat lijkt me geen goed idee om door hier bij onder de bunks te gaan staan. Nee, ik heb gesteld de keuringen en dan komen dus de burgerkleertjes aan doen en dus opmaken voor het eten. Zeker, heel veel succes en allemaal naar Roggel dan. Ja, gewoon proberen. Koningspaar van Sint Joris Wessem, nummer 23 in de optocht. Dus Roos Stephanie en meneer Rob Stephanie. Voor de eerste keer koning? Nee, de tweede keer. 2 jaar geleden heb ik Jurk overgeslagen en dit jaar zijn we weer als koningspaar. Ja. Dus er wordt al ervaring langzaam. Ja, maar blijft schoon. Dus ieder jaar opnieuw een nieuwe ervaring. Prachtig. In Zuid-Limburg, dat is sowieso bijzonder. Hij is wel niet zo dik. Nee, de laatste jaren niet. Daarom is het ook goed dat we dit jaar weer een zee zijn. En ik moet zeggen dat ze het prachtig voor elkaar hebben. Prachtig terrein. Hopelijk werkt het weer een klein beetje met. Een paar druppels kunnen we best hebben. Maar op zich, zoals nu het ziet, kunnen we een leuk feestje hebben hier vandaag. Wat zijn het voor u nog op het programma vandaag? Dadelijk het opgaan. En dan zijn we klaar. Dan gaan we naar het schieten kijken, uiteraard. Denk ik, hè? Dan aanmoedigen. Uiteraard. En ook even de tanden. Ook even de tanden nog. Uiteraard, de tanden. Zo'n weer zal het toch wel druk zijn. Ja, we moeten met zo'n weer. We hebben geen andere keus. Maak het zestal kans dit jaar van de schutterie? Nou, als ik de resultaten van dit jaar zie, ja, normaal gesproken mogen we volgende week terug. En dat is het belangrijkste voor vandaag, voor zaterdag terug te mogen. En de rest dat zien we dan waar wat allemaal gebeurt. We zijn het koningspaar van Kelpen, van Sint-Peters-Kelpoler. Voor het eerst? Ja, voor het eerst, ja. Wie komt dat zo? Nou, eigenlijk mijn vrouw dat is de koning. Ze heeft de vogel afgeschoten. Beste gelukkige, ja. Dat is dan best een koningin, hè? Ja, dan beste koningin. Ja, heel verrassing. Wie is dat om zo met zo'n OLS met te trekken? Ja. Ik heb veel optochten al metgelopen, maar dit was toch wel geweldig. Ja, leuk publiek, leuke mensen even de kantje allemaal juichen en klappen, ondanks dat het straks zo slecht weer wordt. Maar nu was het echt geweldig om te lopen. Ja. En het zonnetje is doorgebroken, hè? Ja, is dat belangrijk? Ja, het wordt zelfs warm. Ja. Dat is zo waar nog, maar dat is gewoon niet echt nog zo'n buurt, toch? Nee, helemaal niet. Het was echt leuk om te lopen.
Zit er nog wat op de planning voor met de schutterie van Kelpolen? Om 5:15 gaan we schieten. En dan moeten we even afwachten wie dat ons afgeeft. Het is vandaag precies 25 jaar geleden dat we een Kelpoler georganiseerd hebben. Dus het brengt zeggen, het wordt weer een keer tijd. Het wordt eigenlijk wel weer tijd, joh. Dat kunnen we wel weer, willen we wel weer een keer naar Ooster hebben. Dat is helemaal niet verkeerd. Nee. Ja, het zestal, dat bestaat, daar zit ze zelf niet bij. Nee, zo het is gewoon scheten, blijkbaar. Nee, zo goed scheet ik weer niet. Nee, nee. Er zijn betere shutters dan ik. 6 nog wel. Ja. Waarop we dat team naar Kelpen brengen. Dat hopen we wel. Naar Kelpen-Oler. Dat zou erg leuk zijn. Ja. Dankjewel. Graag gedaan. OLS 2017 en dan als koning, is dat voor het eerst? Nee, ik ben vorig jaar ook koning geweest, maar dit jaar vond ik hem toch een schone optocht. Ik kwam dat. Meer mensen denk ik langs de kant, dat wordt toch wel schoon dus. Stel ik eens even veel, waarom zit je er van welke schutterie? Ja, ik ben Joris Verdonschot, ik ben koning van schutterie Sint-Michiel-Brockbeek. Ik ben Linda van Dongen en de koningin van Sint-Michiel-Brockbeek. En als koningin, dat lijkt me ook wel bijzonder dan. Ja, iedereen zei van oh, dat is echt heel chic en gaaf. En ja, ik kan zich daar niet heel veel van voorstellen, maar het wordt echt heel gaaf. Ja, echt mooi. We zitten in het Heuvelland, hè, in Zuid-Limburg. Ook bijzonder, hè? Dat heel langer dan bij ons, toch? Ja, zeker. Dat is echt een mooie omgeving ook. Zeker omdat het nu een keer weer naar Zuid-Limburg is gekomen in een keer. Dus ja, ik vind het echt een... En gelukkig hebben we het teruggegooid. Dus ja, dat is één voordeel van het jaar. Dat vind ik vooral. Dus, dat is wel een prestatie op zich, want die wat vorig kwamen niet. Nee, daarom juist. Dus. Want gaan we een beetje warm nu zelfs. Dus dat is gewoon naar de tent heen drinken. Dus, Wat zit er verder op de planning, behalve de drinken dan? Dadelijk moet de Oetrij als koningspaar en Simon dan als koningin. En dan mag nog laaien als buksmeester. Dus, en dan is het klaar voor mij. Dus, en dan gaat Fiesta denk ik op. Nee. Ja, niet te snel, hè? Als buksmeester, dat gaan we al nog even bezig. Ja, zeker. Dat wel. Tot we volgende week mogen terugkomen. Dat is wel een doel, denk ik. Tot hopen, veel succes. Dankjewel. Ja, dankjewel. Ik ben Leonice, ik ben de koning van Lin. Dat is, Ik ben Irma. Wie is het gegaan, de optocht? Oh, chic, schoon. Ja. Er staan veel mensen even de kant die wat klappen en juichen, dus dat is fantastisch natuurlijk. Was alles een Merkelbeek geweest? Ja, erdoor gereden. Maar dat is een schoon plaatsje, moet ik zeggen. Ja. Komt nog eens ergens door die schutterie. Ja, gelukkig. Voor de rest, wat staat nog op het programma voor u? We moeten nog goed rijden. Koningspaar moet nog goed rijden. Dan moeten de koning en de koningin nog afzonderlijk gekeurd worden. En dan zit het redelijk op voor ons. Dan aanmoedige dingen. Omkleien de tanden. Nog even naar het scheten kijken. Tussendoor nog even naar het scheten kijken, natuurlijk. Zestal is er klaar voor van Lin. Zestal is er helemaal klaar voor, ja. We zitten zelf ook in Lin, hè, dat weet ze. Dus, ja, we zitten zelf ook in Lin met TV11. Dus we zouden het wel leuk vinden, OLS in Lin. Ja, ik ben benieuwd. Succes. Dank je. Het sunke breekt door als de bussen en de trein opkomen. Dat kan geen toeval zijn. Nou, wat is toeval? Dat hij beter onder de optocht kunnen zien. Dat is nog beter. Maar Sean, dat kan ik niet vertellen. Ik vertrok volgens mij in de struimende regen. Ja, dat klopt. In de struimende regen. Onderweg is weet je het wel droog, maar in een paar keer weer aangezet en dan, nu gaat het wel weer, ja. Stel ik eens even veel voor de kijkers. Nou, ik ben Ton Klaassen, de koning van de bussenschutten. En dit is Ankie. Ik weet niet of ze die in beeld hebt. Dat is mijn vrouw. Daar ben ik dit jaar 30 jaar met getrouwd en ik ben heel blij dat ik dat op ga lopen.
En als koning, hè? Jazeker, als koning. Heel schoon. Voor het eerst? Nee, dat is mijn vierde keer. De vorige keer is 12 jaar geleden. Dus het werd weer een keer tijd, wil ik zeggen. Het werd weer een keer tijd dat ik koning werd. Dus ze zitten volgens mij best een grote châterie, hè, toch? Ja, wat is groot? Ik bedoel, we hebben veel leden, maar we zijn hier vandaag ook met een hele hoop man aanwezig. Maar ja, we hebben veel jeugd ook. Of ja, dat is jeugd, tussen de 20 en de 30. Ja, en die hebben ook nog wel eens andere bezigheden. En dat is eigenlijk wel jammer. Want het zou mooi zijn, de OLS misschien een keer nog naar weer. Wordt het niet eens tijd? Ja, dat werd tijd. Ja, we gaan het daar eens proberen. Hè. Veel succes. Dankjewel. Ik heb het gehoord. Net voor het défilé hebben we eigenlijk de paraplu naar beneden kunnen doen en het kost me zonder paraplu lopen. Vorig jaar heb ik ook metgelopen, maar ja, toen was het met een paraplu, dus dit jaar is een keer eens en ook zonder. Stel ik eens heel even veel, wie zit je? Wij zijn het koningspaar van Sint-Jacobus Hunsel. Ik ben Nout Lucassen. En Kelen Peters. Wie is het OLS 2017? Voor het eerst als koningspaar? Nee, voor mij is het een tweede keer. En wie is het geweest? Dat was geweldig. Ondanks de ringel was het toch geweldig om te lopen. Ja. Dat wint niet? Nee, welk? Het wint niet? Nee, dat wint nooit eigenlijk. Elke keer is het anders en dit jaar vond ik het eigenlijk schoner als vorig jaar. Ja. Komt dat? Ja, dan best ze wat vrijer. Dan kunnen ze meer genieten van hetgeen. Anders, net als vorig jaar was er wat meer spanning. En dat hebben we nu niet gehad. Dus dat was eigenlijk meer genieten eigenlijk. En ik zei toch nog op het programma voor vanmiddag? Ja, we hebben dadelijk nog eventjes, moeten we nog eventjes naar de verkiezing voor de koningspaar. En dan moet ik vanmiddag nog schieten. Zit je ook in het zestal? Ik zit in het zestal bij de tweede shutter. Een hele drukke dag dan? Ja, altijd. Morgen om 7 uur begonnen en dan gaat het langzaam weer. Laten we hopen dat het nog lang doorgaat, hè? Misschien volgende week nog. Ja, dat hopen we wel, ja. Dus ja, ze allemaal zijn best doen en dan komt dat gemakkelijk goed. Weet ik zeker. Zou het gaat zijn volgend jaar, de OLS-bier? Dat zou wel wat zijn, maar ik denk dat het er nog niet in zit. Ik denk dat we nog een paar jaar moeten oefenen. Kunt je je eerst even voorstellen? Hoi, Dennis Bramant. Angelique Lardinois. Waar zit je van? Van de Châterie, Sint-Anna-Merum, Koningspaar. Je zit net klaar met de optocht voor miljoen, denk ik. Ja, een stukje lopen, maar ja, goed, altijd leuk. Veel lui langs de kant, schoon om te zien. Wow. Tijdens het défilé volgens mij was het even de hemelsluizen ging op. Dat is wel. Ja. Ik was blij dat ik een paar plukken bij me had. Dan wordt het later niet meer nodig, maar ja, dan hebben ze bij de kant. Als koningin hebben ze het nog extra zwaarder. Ja, eind tekort hè. Wie is het verder geweest, de optocht tot nu toe? Is het de eerste keer als koning? Eerste keer als koningspaar, ja. Het optocht wordt druk, leuk, veel mensen. Ja, schoon. Wel, ja. We zitten in het Heuvelland, hè? Berg op, berg af. ja, een beetje warmer begint, maar voor de rest gaat het wel. Ja. Dat zijn koningen die hebben het warmer gehad de afgelopen jaar. En neer wordt het warmer, ja. Dat klopt. Wordt 34 graden of zo, ja. Wel leuk, ja, schoon. Ja, want een keer naar Zuid-Limburg ook, dat is wel weer leuk. Ja, in het Limburgs land, ja, schoon. Vorig jaar waren we smekkelen, Belgisch, maar nu is het wel leuk. En misschien meer voor het jaar. Ja, doe ik best maar, zou ik zeggen. Gewoon het proberen, ja. Zit ze zelf midden in het zestal? Nee, dit is een reserveshutter in het zestal, ja. Dus, kijk wat aanmoedigen straks. Volgend jaar, misschien volgend jaar. Laten we het hopen, oefenen nog het. Hebben we er nog wel plaats voor dan meer om een OLS te organiseren? Het zal krap worden. Het zal krap worden. Als ze het meten, maar als ze de neel kennen, dan kunnen het ook een... Precies, ja. Dat klopt. Ja, voor alles is een oplossing. Hè? Ja. Ondanks de regen, je zit er nog steeds prachtig goed. Wie doet je dat toch? Ja, dat gaat vanzelf. We zijn, wie we begonnen zijn we zeker geworden, maar ondertussen zijn we een beetje opgedrukt. Dat gaat dan ook vanzelf. Ja, ook dat gaat vanzelf, ja. Was het desondanks wel gaat zwaarder door de regen? Ja, de jurgens gaat zwaarder omdat die helemaal nat is. Maar op zich verder het lopen waren hetzelfde wie altijd. Kunt je je even voorstellen, bij hem zit je in welke châterie? Ik ben Bianca Crespijn, ik ben mijn châterie Sint-Martinus in Azerooi. En de was de? Shutterskoningin. En dich? Ik ben Joy Crespijn en ik ben châterie Azerooi. En wat is 10e rol vandaag? Wat bussen? Hofdame. Kijk, dan heb ze charmante hofdame bieden. Ja, inderdaad. Het is altijd eindig, hè?
Wie is het tot nu toe geweest? Goed, op de ringen is alles wel goed geregeld, dat wel, ja. En voor Azerooi, wat staat nog op de planning vandaag? De shitwedstrijd alleen nog. Volgens mij beginnen we om 5:15. En dan zien we wel hoe het eindigt. Hopelijk volgend jaar in Azerooi. Hopelijk. Doe je best zou ik zeggen en veel plezier. Dankjewel. Bina aan de beurt, wat gaat je doen precies? We gaan een nieuwe exercitie uitvoeren. En met Mustik, van welke schutterie? Ik ben commandant Ruud Mingers van de schutterij Sint-Sebastiaan in Zoetermeer. Wat is die rol precies bij deze oefening? Ik zorg dat de jongens strak in het gelid over het veld lopen. En dan moet het echt gelijk gaan, hè? Dat is denk ik het belangrijkste, toch? Daar ga je het om, hè? Alle juiste dingen uitvoeren zoals het beschreven staat in het reglement en zo strak mogelijk uitvoeren. Heel veel succes. Dankjewel. Ho! Pom! Hecht! Om! Voorwaarts! Mars! OLS 2017, waar zit je en hoe komt je vanaf? Wij zijn Sint-Nicolaas Heidhuizen. En je staat klaar daarvoor? Wij staan er klaar voor. Wat gaat je doen? Marswedstrijden spelen in de tweede divisie. En dat is, moet je er op voorbereid hebben, want OLS is belangrijk. Ja, dat is verschillende categorieën. Voor ons korps, hè, diegenen die muziek maken, is dit belangrijk. We oefenen iedere maandag voor, marcherend zowel als binnen repeterend. En voor onze shutters is het natuurlijk belangrijk om straks aan de boom goed hun best te doen. Misschien nog wel net iets belangrijker, want ze kunnen hem naar heet halen. Ja, dat is natuurlijk wel goed omdraaid. Ja. Op je rug draait het vandaag om de muziek. Wat gaat je doen? We gaan de mars spelen van de heer Jegers Groen en dat is Swinging Green. Pas ook gewoon bij je microfoon, dus... We gaan er kijken. Succes! Ja, dankjewel. OLS 2017, verstaan bij de schutterie van Slek. Sint Antonio Slek. Wie is het gegaan? Je zit net klaar met de optocht, wie was het? Prima, lekker druk, gezellig. We moesten de optocht gedragen. We hebben wel eens warmere OLS'en gehad, hè? Ook dat is waar, en veel warmer. Maar ook een keer heel veel regen gehad in Oda Boshoven. En nu is het een beetje verkeulend, hoor. Ja, ik moet zeggen, dit is goed weer. Het moest alleen nu niet gaan regenen, vernemen ze niet. En straks is het scheten natuurlijk. Het windje stikkelt de kop op, dat wordt ook lastig, denk ik. Dat is zeker een grote factor waar veel missen opkomen. Even als in het Zuid-Limburgse Heuvelland zit, hè? Die zitten boven de berg. Maar zonder kon ze het niet hebben. Dit is een van de praktische locaties waar ze kennis hebben. Dus wat moet er voor? Of het belletje op? Nee, dan liever hier. Ik vind het prachtig. Het wordt een prachtige dag. Dat dag is zeker een dag. Nog iets bijzonders voor de schutterie in Slek dit jaar? Ik hoop dat we doorkomen en dat we misschien volgend jaar de mogen organiseren. Nogmaals, alle verenigingen hetzelfde. Herencontroleur, let op uw zaak. Je zit weer terug in Merkelbeek op het OLS 2017. En ook TV11 is erbij. We gaan op zoek naar die 44 schutterieën uit Midden-Limburg, uit ons eigen uitzendgebied. Ja, die gaan van niet allemaal vinden, ik zei het net ook al. Maar we doen ons best om er zoveel mogelijk in beeld te brengen. En heren, wie gaat het tot nu toe? Prima, ja. Heel goed. Zijn ze al begonnen? In een sheet. Dus het moet nog het spannende komen nog. Goed, ja, Alles komt goed.
Kies maar voor koningin hebben die. Ja, die zitten nu niet meer zo charmant. Ja, maar die ja, wow. De vrije tijdskleier, dat moet kennen. Ja. Dat is vrije tijd, hè. Dus hij zo, dan ga je het volgen hier. Wat bleef? En het weer, het is goed weer. Dat is ideaal, hè. Dat is ideaal. We kunnen ze het nog wel even volhouden. Ja. Ik hoop tot de uur of 10, half 11. En dan... Ja, tot volgende week zaterdag. Ja, dan komen we terug, ja. Dan komen we terug. Amuseer ik. Dankjewel. Sint-Catharina Stramprooi, zijn ze al begonnen? Nee, de bukt nog een eentje, dus duurt nog wel af. Stramprooi wel een plek geworden waar het al een keer is geweest, hè? Dus wordt het weer eens tijd? Wat blieft? Wordt het weer eens tijd voor een OLS? Nee, dat maar even wachten, want het is eigenlijk te dik geweest op korte tijd. Dus. Ik wil zeggen, hè? Dus nu moet je er even niet winnen dit jaar. Nee, eigenlijk niet. Ja, ze zullen er nog best voor doen, maar nee, beter dan niet. Want... Ja, toch in de top 10 komen, dat is toch altijd wel leuk. Dat was de bedoeling ook, dat willen ze nog een keer. Dat zullen ze proberen om bij de eerste 4 of zo. Dat is al heel aardig, ja. We zien ons binnenkort in de Classics in Stramprooi, hè? Ja, over een paar weken is dat met, op het Kerkplein te doen. Dus, zijn we er ook weer bij? Ja, oké. Dat zien we dan weer. Gerard, ook het geconstateerd, de mis al volgens mij, hoor. Ja, dat klopt. De eerste shirt van Bezel was mis helaas. Dat is jammer, hè? Ja, zeker jammer, ja. Want de Gunste Zustervereniging natuurlijk ook succes. Zit je niet van Bezel, toch? Ik woon in Bezel, samen met mijn vriendin, maar voorzien bij de ruiver bij de shutterie. En die moeten nog zitten, dat gaat later. Hoor. Veel moeten straks zitten, we hebben pas nummer 120 in de nog. Ik sta bij de burgemeester van Bezel. Ja, twee shutterieën in de race. Maar volgens mij is de eerste al de route, of niet? Ja, ik wou net komen kijken en ik begreep dat het shot mis is. Dat is in de shutterswereld heel gauw gebeurd, maar ik geloof dat ze wel heel veel plezier hebben. Zeggen, hè, dan duiken ze de tent eerder in, zeggen ze dan. Ik geloof dat het toch niet al zal liggen. Het is natuurlijk altijd jammer, hè? Dat hebben ze natuurlijk voorbereid en de spanning. Maar meedoen is heel erg belangrijk en pas en plezier hebben. We zitten hier nog niet lang genoeg burgemeester van Bezel om het OLS een keer metgemaakt te hebben, hoor. Nee, dat is toch altijd wat ik natuurlijk hoop voor de hele gemeenschap. Maar allereerst gaat het erom dat de mannen en vrouwen hier een schoene middag hebben. En komt er ooit naar Ruiver of Bezel, dan is er van harte welkom. Laten we het hopen. Zeker, misschien gaan we nog eens meemaken. Hier staan de echte fans, dat is duidelijk, hè? Zijn ze al begonnen? Ja, ze zijn al aan de gang, ja. Hoe kom je hier vanaf? Uit L. En meestal erbij als ze een zitten zijn op het OLS? Dan komen we meestal wel even kijken, ja. En komen ze wel dikker wiet in L? Ja, de laatste jaren mogen ze op zondag nog een keer komen kavelen. Dus dat is een goed teken. Netjes. En misschien een keer een OLS in L. Ik heb er plaats genoeg voor dat. Ja, laat maar komen. Dat kan wel geregeld worden, denk ik. Zo, Toren nog vol in de race. Ja. Er zit met zat, maar niet volgens mij. Is het hele dorp metgekomen? Nee, de helft. De rest moet nog allemaal komen. Je hebt er meerdere shutterieën in het dorp. Ja, wie zit dat bij? Bij ons zit het goed. En die anderen zitten voor mij ook nog erin als ik het zie. Dus zal het gewoon laten gaan. Vroeger was er nog wel wat rivaliteit bij jeugd, dus is dat nog steeds zo? Ja, dat was veel minder tijd. Nu valt dat allemaal geuze met. Ja, daarvan. Trek je gezamenlijk op nu. Ja, en dat is ook de toekomst goed, hè. En een keer een OLS en Toren, dat moet toch kennen, of niet? Jazeker. Ja, volgend jaar gaan we vanuit, hè. Ja, dan moeten ze het goed er best doen, ja. Maar dat komt vanzelf wel goed. Kom rustig blijven. De steun is er in ieder geval. Ja, dat sowieso. De shutterieën zijn echt goed bezig van Jan. Die zijn echt, we zijn nu aan de tweede rung bezig. En dat gaat echt perfect, dus we mogen niet klagen. We zitten nu in de tweede rie en we hebben nog alles af, dus het gaat helemaal goed komen. Ja, en de mis is ook gelijk klaar dan. Ja, maar daar gaan we niet vanuit, hè. We gaan er gewoon vanuit dat we volgende week terugkomen en dat we dan de gaan halen. Dus je wilde hem hebben in de box? Jazeker, altijd, hè. Altijd. Zou het zin over nummer zo'n weterieën foutje? Dat bedoel ik, dat doen we veel. Ambtenaar in Barbara, 84. De weg is uit Kaalberg.
stoppen. 5 rechts. Optekenaar Margrethe uit Illico. 7 rechts. Optekenaar Cedric Ellico. 99 Sint-Martinus uit Aarderaar. 10 links. Optekenaar Hubertus Schaanberg. Optekenaar Sint-Margaretha uit Innerboog. 103 Sint-Lambertus uit Hoogzitta. 12 links. 12 rechts. Optekenaar uit Koninklijke. En zo kwam het OLS en Merkelbeke toe aan zijn tweede weekend. Gewid het op zaterdag, dan komen de schutterijen die door zijn nog een keer terug. En dan werd meestal ook de winnaar bekend. En het ging hier razendsnel op deze zaterdag. De ene naar de andere schutterie miste veel af. En uiteindelijk waren er nog maar 5 schutterijen over. En einde van die 5, daar gaan we volgend jaar her. Er zijn er 2 uit Midden-Limburg te weten. De schutterie van Leuke uit Weert en de schutterie van Herkenbos. Die zijn nog bij die laatste 5. Die gaan we er natuurlijk opzoeken. Waar komt je vanaf, meneer? Van Heur. Maar die zijn niet meer hier. Nee, maar je blijft toch hier? Ik blijf hier, ben teruggekomen. Ik probeer elk jaar een stuk van Oud-Limburgs met te krijgen. En dat is meestal zondags. En als het even kan, pik ik met de kavel rond de oog met. Ik vind het prachtig wie die mensen hier staan te genieten. Ik geniet van de spanning van die mensen en ik heb er niks mee te maken. Dus ik heb een prachtige dag. Neutrale toeschouwer. Zo is dat. Nu staat gewoon bij die van Weert, hè? Dus ja, zit je er iets speciaal aan het volgen? Nee, maar ik heb in Weert op het college gezeten. Dus misschien dat dat een stuk binding is. En ik heb straks bij die jongens van Toer gestaan, bij die van Westman gestaan. Nou, uit de regio's lijn die van Weert nog over. En Herkenbos, hè? En Herkenbos, maar daar ken ik niemand van. Dat is de andere kant van de Maas. De andere kant van de Maas, ja, precies. Dus ja, wem ga je het weer vandaag? Durf je dat te voorspellen? Nee, ik voorspel niks, maar de jongens die wat nu uit, de meisjes die nu onder de buk staan, die kunnen allemaal een puntje af. En dan zal het dadelijk om gewoon Wim de beste zijn zenuwen in bedwang heeft. Zenuwen en ook een stukje geluk, denk ik toch? Ook dat. Zonder geluk vraagt niemand wel, hè. Het is altijd in het spel een stuk geluk nodig. Die van Weert, wie is het vertrouwen? Ja, goed. Zeker. Spannend, hè? Laatste 5? Gewoon maken, toch? Gaat het gewoon pakken? Jazeker. Zeker. Dat is niet de vuurzitter. We gaan eens even vangen. Ja, dat is het. Vuurzitter, moet je even sturen? Ja, dat doe je al, hè? Dat doe ik bij deze, ja. Laatste 5, ja, dat verwacht je toch niet ervan? Nou, dat hebben we zeker niet verwacht, maar ja, we gaan er nog wel voor. We laten geen spankje maar heel. We willen met een leuke. Zonder meer. Heb je er maar alles gehad, Birk? Nee, nog niet. Dus het is voor ons een avontuur. En het zal een ervaringrijker gaan worden. En wie is het met de hartslagen? Nog alles onder controle? Ja, bij mij wordt het wat hoger, maar bij die schutters daar zit het wel snor. Die zitten in een bepaalde flow. En we gaan gewoon kijken. Eerder schot begint je wedstrijd op nou. En ja, nogmaals, er zal immers moeten blijven missen. Langs we beginnen we naar over. En de laatste 5 die heb je alvast in de tas? Die hebben we in de tas en die pakt dus immers maar af. Dankjewel. Die van Herkenbos in de top 5, had je dat verwacht? Nee, dat hadden we niet verwacht, nee. Nee, zeer zeker niet. Maar toch met goede motivatie gekomen? Zeker, zeker. En nu? Ja, nu kijken naar het. Ja, nu wordt het spannend, hè? De laatste 5, ongelooflijk toch? De laatste 5, dat is super. Als ze dat zus, en dat in zo'n jaar, jubileumjaar, 475 jaar. Geweldig als ze dat moest metmaken. Als ze dit verwacht toen ze vanmorgen herkwam? Absoluut niet, maar daarom zijn we extra trots erop. Ja. Dus we hopen dat het bier gaat. Ja, top 5 heb je al, maar ja, dan weet ze, 20% kans. Maar het gaat om de nummer, daar gaat het om. Goed zo. Afwachten. Afwachten. Blijf spannend, dankjewel. En dan gaat het mis voor Herkenbos. In korte tijd 3 schutterijen eruit. En nu is Leuke er heel den bij. Fantastisch vertellen. Heel goed. Burgemeester, dat is ja, een fantastische prestatie. Maar nu is het vooral even jammer, toch? Ja, het is heel erg jammer. Maar ik vind dat de schutterij van Herkenbos onze eer fantastisch vertegenwoordigd heeft. Dus ik ben toch
Heel erg trots. Volgens mij een derde plek, of wat is het? Dat is nog even afwachten. Ja, Helaas, het OLS-systeem is altijd even lastig tellen, maar Ja. we vinden dat ze het fantastisch hebben gedaan. Tuurlijk is het jammer, je had hem graag meegenomen, maar we zijn heel trots op ze. Zeker weten. En ik zou zeggen, proficiat met deze fantastische prestatie. Dank u wel. Dank u wel. Fijn, voor zo'n kleine ruimte vind ik dat prachtig. We hebben maar 100 inwoners en wij zijn maar een klein gehuchtje, maar ik hoop dat de ganse fysiekinderen mag met helpen. Daar hoop ik op. Maar ik ga ervan uit dat dat gaat lukken. Hè. Ja, dat zal wel. Ja, nou, zo'n werkprestatie. Ja. Iedere OLS is op zijn puntjes terechtgekomen, dus dat van ons zal ook wel terechtkomen. Ja. Hey, moet ik iets heel sturen? Jawel, zo. Ons doel was de top 10 en dan ineens gewoon winnen. Kind, kan mij eens zeggen, welke emotie verheerst momenteel? Trots. Emotie. Nee, we hadden zo kort bij en ja, het is geweldig moeilijk gegaan. Het is één team, we hebben elkaar geholpen van alle kanten en het ging heerlijk. Alle soorten weer gehad van ja, gek weer, mooi weer, wind erbij. En, ik vind het trots op ons allemaal. Dus, ja. Ik vind dat dat ook heurt. Als het tweede wordt op een OLS, ja, dit is misschien wel de meest vervelende plek. Maar het is wel goed om trots op te zijn. Ja, en dit is voor mij mijn eerste OLS in Metscheer, dus ik ben super trots. Ik van tevoren nooit kunnen denken dat we zoiets zullen komen. Dus, volgend jaar gaan we naar België, hè? Ik ga naar België, hoor. Ik heb de fiets gewoon naar Kenrooizen, of niet? Scoort B, hè? Ja. Nieuwe ronde, nieuwe kansen. Ja, maar het was een perfecte dag, dus geweldig. We hebben het fantastisch gedaan. Heel echt goed om trots op te zijn. Dank u wel. Ja. Net opgenoemde verenigingen kunnen beginnen met controleschoten te doen. 5 punten langs de middenlijn. Er wordt niet geschoten.